Opvallend, ook in deze tijd willen mensen toch een horecazaak beginnen. Het is maandag 22 februari, dit is Zeeland Nu. Bijna geen zaken failliet, dus ook niks te koop. Tony heeft twijfels bij wet tegen homogenezing en mag je weer los als je ingeënt bent. Goedenavond. Ondanks de crisis in de horeca gaan er maar weinig ondernemers failliet. En dus komen er ook maar weinig horecazaken op de markt. En dat is een probleem voor makelaars, omdat er wel veel interesse is van ondernemers om zelfs in deze tijd een horecazaak te willen beginnen of overnemen. Gesloten deuren, dat is het beeld dat we de afgelopen 12 maanden veel hebben gezien in de horeca. De gedwongen sluiting door de coronacrisis heeft grote gevolgen. Maar er zijn nog maar weinig zaken failliet gegaan de afgelopen tijd. Normaal heb ik na de zomer 10, 15 nieuwe bedrijven. Na het seizoen, mensen hebben gedraaid. En dat is nu uitgebleven. Horecamakelaar Bart Brinkman heeft dus minder nieuw aanbod dan normaal. Maar als de coronacrisis voorbij is, verwacht hij een golf van nieuwe zaken. Als de steun wegvalt en bedrijven gaan weer open, dan gaat er wel wat gebeuren. Want er zijn er wel mensen die moeten weer gaan aflossen. Die moeten de huur die ze niet hebben betaald, moeten ze natuurlijk weer gaan betalen. Ik vrees wel dat er nog wel wat staat te gebeuren. Vanwege de coronacrisis balanceren veel horecazaken op het randje. Maar dankzij de overheidssteun vallen ze vaak nog niet om. Ondernemers doen wat ze kunnen om te blijven bestaan. Want als je nu je horecapad moet verkopen, dan staan de prijzen onder druk. Huurprijzen sowieso, daar worden wel afspraken over gemaakt met verhuurders. Iemand die interesse had om in de horeca te stappen was Edwin de Laat uit Oosterhout. Ik heb ruim 30 jaar in de mode gezeten. Maar vroeger als student in de horeca gewerkt, altijd leuk gevonden. En via in Zeeland terechtgekomen. En na heel veel vakanties in Zeeland, eigenlijk een beetje ons tweede thuis ook wel, zijn we hier terechtgekomen. De Laat heeft de horeca van camping De Pekelingen in Oostkapelle overgenomen. Een opvallende stap tijdens de coronacrisis. Ja, ik heb er heel veel vertrouwen in. Zeeland is groeiende, denk ik. Als ik een beetje goed huiswerk gemaakt heb, wordt het komende jaar alleen nog maar meer. Het is een camping die in het seizoen echt vol zit. Je komt heel de zomer al niet meer aan een plek. Dus ik heb hier altijd gasten. En dat was voor mij wel heel belangrijk, continuïteit. Voorlopig vult de laatste dagen nog met voorbereiden op het seizoen. Maar hij zit vol plannen. Het is al een heel mooi bedrijf. Maar ik heb voor mezelf natuurlijk de lat wat hoger gelegd als waar die nu ligt. En dat is mijn missie, zeg maar. Om hier een nog mooier en nog groter bedrijf van te maken. Deze zaak is dus van de markt. Horecamakelaar Brinkman staat te springen om nieuw aanbod, want er is interesse genoeg. Ja, ik kan wel aardig wat aanbod gebruiken, want ik ben wel aan het verkopen. Omdat er toch altijd wel ondernemers zijn die de kansen zien. Ik bedoel, Zeeland is wat ik al zei, een mooi product. Het draait goed, ze hebben hier een waanzinnige zomer gedraaid. Ja, daardoor denk ik wel dat er veel mensen die kansen gaan pakken. Ja. Vanaf 1 maart mogen de middelbare scholen naar verwachting weer gedeeltelijk open. Een hoop scholen treffen daarom nu al volop voorbereidingen daarvoor. Ze zullen op 1,5 meter van elkaar en van ons moeten blijven. Dus we moeten denken in het verkleinen van klassen, bijvoorbeeld halveren van groepen. En dan om de dag naar school of om de 2 dagen naar school. Mochten scholen ruimtegebrek hebben, dan heeft de eigenaar van dit partycentrum in IJsendijken ze al uitgenodigd om gebruik te maken van zijn zalen. We hebben veel vierkante meters. We hebben de voorzieningen van tafels, stoelen en andere audiovisuele middelen. Dus wat ons betreft mogen ze daar dankbaar gebruik van maken. Ik zie schilderijen, ik zie vazen, kandelaren. Is het hier wel een beetje hufterproef? Nou, ja, nou, daar ben ik niet bang voor. Ik denk dat dat wel goed komt. Als ik zie de scholen, die staan er ook nog allemaal. En we zijn er ook zelf bij. Buizen heeft nog geen reactie gehad van de scholen. Die twijfelen nog over alle aanbiedingen. Er zitten namelijk ook wel wat praktische haken en ogen aan, omdat je dan grote groepen leerlingen hebt die naar een hele andere plek moeten in een gemeente, heen en weer op de fiets, terwijl de rest van hun lessen gewoon op school plaatsvindt. Dus we moeten het wel echt hebben over uitzonderingen. En dat zou bijvoorbeeld kunnen zijn het afnemen van tentamens of examens.
De samenwerking tussen de 13 Zeeuwse gemeenten, het waterschap en de provincie loopt nog niet helemaal zoals dat zou moeten. Dat staat te lezen in een nieuw verschenen rapport. Vooral gemeenteraadsleden vinden dat sommige onderwerpen onderbelicht blijven in die nieuwe samenwerking. In 1 dag tijd zijn er in Zeeland 77 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. De meeste daarvan in Middelburg. Er zijn de laatste week sowieso veel besmettingen bijgekomen in de hoofdstad. Middelburg heeft als enige Zeeuwse gemeente het stempel zeer ernstig gekregen van het RIVM. Het was wel even een karwei om hem te vangen. Maar de zwaan die 2 weken geleden bij vogel- en zoogdierenopvang De Mikke in Middelburg werd gebracht om aan te sterken, kan weer worden vrijgelaten. Je ziet, hij is ingepakt om losgelaten te worden. Het gaat heel goed met hem. En we zijn ook heel blij dat hij weer weggaat, want het is een vrij dominant dier. De vogel werd door Miles en Petra van de dierenambulance gered toen hij vastgevroren was in het ijs bij de Veerse Poort. Zij lieten de zwaan vandaag ook weer vrij. Ja. Dat is geweldig. Dit is gewoon kers op de taart, zal ik maar zeggen. Dit is een afronding van ons werk. Hij is terug op zijn plek en we weten dat hij hartstikke gelukkig is hier. Het kabinet werkt aan een wetsvoorstel om zogenoemde homogenezingen strafbaar te stellen. Maar de 25-jarige Tony Kramer uit Goes denkt niet dat een verbod een einde zal maken aan die therapieën. Hij kreeg als gelovige homoseksuele jongen de keus: celibatair leven of genezen. Bij ons in de kerkgemeenschap merkte je eigenlijk dat je daarin 2 groepen had. Dus je had een groep die heel fanatiek waren van nee, wij geloven dat jij kan veranderen naar heteroseksueel en dus ook een vrouw kan krijgen. Maar er was ook een groep in die gemeenschap die meer zoiets had van nou, je bent homoseksueel, je blijft homoseksueel, dat is prima, maar dan leef je celibatair, dus alleen. Hoewel Tony nu sceptisch tegenover homogenezing staat en vooral bezig is met zelfontwikkeling, energieën en zijn stenen, was zijn geloof toen zo belangrijk voor hem dat hij de genezing toch een kans wilde geven. Dat ik ook elke avond bijbelteksten moest uitspreken in mijn bed voordat ik ging slapen, weet je wel, om dat eruit te krijgen als het ware. En dat deed ik dan ook heel braaf. Ik denk, nou ja, dan gaan we ervoor, hè. Laat ik het dan maar even proberen, weet je. Ja, bedoel, allicht, misschien lukt het. Tony besefte dat hij door verder te gaan met de genezing ook steeds verder van zichzelf af kwam te staan. Hij besloot uit de kerk te stappen. Genezen is hij dus niet en of dat überhaupt kan, laat hij in het midden. Jij kan als man wel denken, oh jongens, ik ga ervoor voor de Heer en ik ga genezen hiervan. En ik ga voor een vrouw en kinderen en voor kinderen. Dat kan dan voor jou heel mooi zijn, maar je moet natuurlijk wel beseffen dat je die vrouw en die eventuele kinderen wel meeneemt in jouw experiment. Het risico dat je op een gegeven moment terugvalt in wie je toch in essentie bent, is natuurlijk heel groot en eigenlijk ook niet meer dan normaal. En logisch. En dat maakte Tony zelf mee. In 2015 vertelde hij zijn verhaal bij Jinek over hoe hij zijn homoseksualiteit met zijn geloof combineerde. En dat maakte heel wat los. Afscheid nemen van je homoseksualiteit vanwege God. Het overkwam ook Tony Kramer en hij vertelde zijn verhaal aan de EO-jongerenwebsite Beam. Dat bleef niet onopgemerkt en op sociale media ging het los. Tony is hier om zijn persoonlijk verhaal verder toe te lichten. Maar dan merk je echt dat is echt de media die er dan bovenop duikt. Maar zelf heb ik dat nooit zo beleefd of uitgesproken dat ik genezen zou zijn van homoseksualiteit. Omdat ik er toch van binnen altijd een beetje sceptisch tegenaan gekeken heb. Tony denkt dat het strafbaar maken van homogenezing in kerken niet zal uitmaken. Volgens hem moet het kabinet ergens anders beginnen. Ik denk dat het beste is dat je dan als homoseksueel ervoor kiest om uit die gemeenschap helemaal te stappen. Want ik denk dat je daar eigenlijk als regering weinig in kan doen. Waarom? Het begint thuis. Alles begint in de huiskamer. Dus als jouw ouders al geloven dat jij moet genezen of kan genezen, en de kerk versterkt dat dan, maar ja, in de kerk zou je het dan kunnen verbieden, maar ja, thuis gaat het dan gewoon vrolijk door. Dus ik denk dat je daar weinig in kan doen. De vaccinaties tegen corona zijn inmiddels in volle gang. En de eerste groep 7, het zorgpersoneel, heeft de beide prikken al binnen. Maar toch betekent dat niet dat zij de maatregelen gewoon helemaal los kunnen laten. U mag uw been op mijn been leggen. Dit is Karin Vonk, verzorgende in woonzorgcentrum Borrendamme in Zierikzee. Omdat ze met kwetsbare mensen werkt, was ze een van de eerste die een vaccinatie kreeg.
Toch heeft dat haar doen en laten niet veranderd. Ook niet tijdens haar werk. We dragen nog steeds de mondmaskers, ook natuurlijk voor de bescherming. Dus eigenlijk is er heel weinig veranderd. Maar ik voel me wel fijner naar de bewoners toe dat ik helemaal gevaccineerd ben. Dat vind ik wel een heel fijn, prettig idee. Een veilig idee voor de bewoners. Ook elkaar knuffelen is hier voorlopig niet aan de orde. Want wie ingeënt is, kan nog steeds ziek worden of mensen besmetten. Het credo blijft zoveel mogelijk afstand houden. Ja, soms noodbreekwetten. Hè? Als er iemand valt, kom je ook dichter bij iemand. Maar we proberen zeker die 1,5 meter wel te waarborgen. Wilt u koffie? Een borrel, ja? Wat voor Karin geldt, geldt voor iedereen die gevaccineerd is. Je weet natuurlijk nooit zeker of jij zelf bij die groep hoort die echt een volledige immuunrespons ook gemaakt heeft op dat vaccin. Dus je houdt er rekening mee dat 5 à 10 personen op de 100 niet goed reageren op het vaccin. En dat betekent dat je feitelijk weer besmet kunt worden en het op die manier ook overdraagt. Het vaccin is ook niet waterdicht. Je kunt feitelijk nog wel het virus binnenkrijgen, alleen wordt het dan sneller opgeruimd. Maar in die fase dat het binnenkomt en dat het opgeruimd wordt, zou je in theorie wel besmettelijk kunnen zijn. We kunnen pas heel normaal of wat normaler en losser doen op het moment dat de vaccinatiegraad in de bevolking hoger is. Ik snap dat je de neiging hebt om wat meer risico te nemen. Want als de vaccinatie bij jou goed heeft aangeslagen, ben je redelijk beschermd. Als je ziek wordt, word je minder ziek. Als je het bij je hebt, draag je het minder over. Maar nogmaals, het is niet waterdicht. Ja, het is ieder zijn eigen verantwoordelijkheid natuurlijk. Maar ik zou zeggen, de komende maanden blijf voorzichtig doen. En ook al kunnen we ooit weer los, de verwachting is dat het virus nooit meer echt weggaat. Ik denk dat we moeten gaan leren leven met corona. Net zoals we hebben leren leven met influenza. Komt ook ieder jaar terug. Ook ieder jaar een wat andere variant. Daar zullen nieuwe vaccins worden ontwikkeld. En ik denk dat we dat in het rijtje van de jaarlijkse prik moeten gaan scharen. Waar we nu dan de influenza en de pneumokokken hebben, komt deze dan bij. En Karin, die houdt de moed erin. Ik vind dat iedereen gewoon zich moet houden aan de regels die opgesteld worden door het kabinet en het RIVM. En als we dat allemaal doen, des te sneller zijn we bij de meer mogelijkheden voor de vrijheid, laat ik het zo zeggen. Dus dat je een stuk meer vrijheid krijgt en dat vind ik gewoon heel erg belangrijk. Het was zacht vandaag met zo'n 13 tot 16 graden, maar wel was het vooral bewolkt met maar weinig opklaringen. Morgen dan krijgen we meer zon en dan wordt het ongeveer 14 à 15 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Op onze site vind je nu het verhaal over Danny Vera en André van Duin die meer gaan samenwerken. Zaterdag brachten ze het nummer Voor Altijd ten gehore als ode aan Van Duins overleden man. Maar vanmorgen maakte André van Duin bekend dat ze gaan samenwerken aan een nieuw project rondom de Franse zanger Charles Aznavour. Nog dit jaar willen ze daarvoor samen de studio induiken. En dat gaan wij natuurlijk dan weer uitgebreid voor u volgen. Ik wens u nog een hele fijne avond.